Ik moest een nieuw paspoort, dus ging ik naar mijn stadsdeelkantoor. Achter de balie van het stadsdeelkantoor zat een vriendelijke vrouw. Ik herkende haar van vorige paspoorten, rijbewijzen en andere getuigenissen van mijn bestaan. Het was warm, loeidruk en de sfeer in de wachtkamer was gespannen. Maar de dame achter de balie deed haar werk in alle rust. Ze was duidelijk niet van plan een beetje voor te maken. En er kwam nog bij dat de mensen voor mij allemaal totaal niet waren voorbereid. Ze hadden niets bij zich, althans niet de noodzakelijke documenten. Ze konden niet aantonen dat ze waren wie ze waren of woonden waar ze zeiden te wonen. En dus werden ze boos. Wat ze wel bij zich hadden, waren dwarse peuters, jengelende pubers en piepende telefoons. Het ging dus langzaam. Het was rumoerig en het was warm. De verwachting dat ik zeker nog wel een uur moest doorbrengen in die ruimte maakte dat ik best baalde. Ik realiseerde mij dat ik geen controle had over de situatie en dat was ronduit vervelend. Toen bedacht ik mij dat ik er inderdaad geen controle over had en dat ik dus de situatie maar moest aanvaarden. Ik liet het los. En zoals het altijd gaat, alles werd simpeler. Het ging niet sneller, maar ik vond het niet meer ronduit vervelend. Wat ik losliet was niet de controle, maar de drang naar controle. De controle had ik toch al niet. We hebben allemaal de behoefte om de omstandigheden naar onze hand te zetten. En als dat niet gaat, omdat de dame achter de balie, of de autoriteiten, of het leven zelf, andere plannen met ons heeft, tja, dan worden we boos, raken we gefrustreerd. Die reactie is zo verduveld logisch, maar het is niet economisch. Het is verspilde moeite, onnodige stress. Simpel gezegd, het is zoals het is. De tragerij in het stadsdeelkantoor is hetzelfde als aanvaarden dat je huwelijk stopt. Of je baan. Dat je hond overlijdt. De trein uitvalt. Als je geen controle hebt over de situatie en die ook niet kunt hebben, stop dan met het verlangen naar de controle. Waarom zou je verlangen naar iets dat buiten je macht ligt? Jouw innige wens maakt niet dat het anders is. Doe zaken met de realiteit. No bullshit. Ik ben Hans Ruinemans, boardroom monk. May you be truly happy.